Bij een grote bron op een pleats op een lemmer binnen zo'n 24 kjellen omkwam. De beesten stien in een melkstal. De brandwacht kon wel voorkomen dat de brand oersloeg naar een grote stal met 400 kei. Er wordt nog onderzocht dat er asbest vrijkwam is, maar nevens de boer is dat net aan de water. No Snijn kan volleybalclub Snits bij Weenst in Almelo al landskampioen worden. De vrouwen won juist met 3-0 in de tweede wedstrijd in de finale reeks om het kampioenschap in Eurospet. De match in de vrouwen van Snits op een 2-0 voorsprong in een serie van best of 5. De eerste set waar Just Joen won met 24-16. In de andere beide sets waren het 24-15. De politie is op zoek naar het wapen dat just gebruikt is bij een shit-incident op het Dammerleerne in Ljouwert. Uit een autowaai waar het in de loftsketten. Net in rekken verwoenen. De politie heeft 4 vertochten in een auto aanhouden. Het wapen is nog net voen. Mogelijk is het voortsmieten. De politie vreegt het meest niet wat vinden in de buurt van de Dammerleerne voor een dagelijkse belling. Joen en vannacht restig waar, 2 graden en plaatselijk kans op froostende groen. Morgen een koelwaartype, het wordt 12 graden en zon en bewolking wisselen elkaar aan. Er ziet morgen een vrij krachtige, matte eerste wind.